Take it easy. Up to the time, you know it's been baby. Is it real? Laat me mevrouw, kan zij stoffen Ayman en dood. Laat me mevrouw, kan zij stoffen Ayman en dood. Laat me mevrouw, kan zij stoffen Ayman en dood. Ik is vrienden in dingen met zusters, ze breden je Ayman zo. Ik lijk iets anders te nou. Weet je baat in dreadlocks zo droog. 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 Maar in dat is beeld zo nou. And there's just one thing Ayman want you. There's just one thing Ayman want you. There's just one thing Ayman want you to know. Up to the time, you know it's been baby. Is it real? Laat me mevrouw, kan zij stoffen Ayman en dood. Ik is vrienden in dingen met zusters, ze breden je Ayman zo. Ik lijk iets anders te nou. Weet je baat in dreadlocks zo droog. Maar in dat is beeld gewoon nou. And there's just one thing Ayman want you to know. Hier is ik nou, die ei is beschikbaar voor jou. Hier is ik nou, die kan lang alle dood is dus jou. Hier is ik nou, rasta dood op mij nou. Hier is ik nou, hier is ik nou. Ze steek veel praat aan jou, dans aan jou, zoek een kans aan jou. Ik heb lang alle aai op jou, sien jou bij je, maar ik krijg nooit een kans voor jou. Ik hoef je toegemaakt, dus hij man te laat. Het lijkt eens maakt het zwaar voor jou. Zuster, hoef je te worry niet, Ayman is beschikbaar voor jou. Hier is ik nou, die ei is beschikbaar voor jou. Hier is ik nou, zie ik al lang alle dood is jou. Hier is ik nou, rasta dood op mij nou. Hier is ik nou, hier is ik nou. Zij klaar, vrienden voor die ei had geskipt. Hulle huil en nou moet zij wit. Hij is klaar waar het zo is, zit die drink in die street. Zij is nou mijne, ik schuldig, ik weet. Niks te verspillen, ons verlaten gebied. Beginnen praat in mekaar zijn tijd te geniet. Ik vraag of zij kunnen, zij ja, het is ze vol geschiet. En thuis doe ik wit. Ja, maar mevrouw, kan zij stoffen Ayman en dood. Ik is vrienden in dingen met zusters, ze breden ja Ayman zo. Ik lijk beetje anders te nou. Beetje baat in dreadlocks zo droog. Maar je net is beeld gewoon nou. And there's just one thing Ayman want you to know. Hier is ik nou, die ei is beschikbaar voor